Wat maken ze nou de hele tijd voor beweging? En dan gaan ze oproepen. Vind je dat mooi? Ja? Waarom? Nou, dan maken ze soms wel een wheelie en dan is het mooi gloed. Ja, een leuk hondje. Die vindt het geweldig om mee te rijden. Die wordt al wild als ik de motor buiten rijd. Ja? Ja, die vindt het geweldig. Alleen die drukte houdt hij niet van. Dat vindt hij allemaal te druk en die herrie en alles, dat is niks. Want daarom zit hij nou te bibberen. Want hij is er maar op gekleed, niet? Ja, zeker wel, zeker wel. Het jasje is speciaal dat hij ook wat niet zo koud heeft. En dat brilletje is voor de vliegen. Kijk, als ik met 80 km per uur een vlieg in mijn ogen krijg, vind ik ook niet leuk. Dus zodoende voor hem natuurlijk ook. Leuk pak. Ja, moe. Nou net verdwaald? Nee, wij nog net. Maar ze reden wel later ook weer achter die zon. Ik reed eerst een paar dat die parkeerterrein op en alles kwam achter bij ons zetten. Dat... Ze vertrouwen blind op jou? Ja, blindelijk. En hoe is het maar de kont? Een beetje pijnlijk. Voor de rest is het goed te doen.